Dit weekend was Joost Klein te zien op Pinkpop, een groot festival in Limburg. En natuurlijk kwam Europapa voorbij. Met dat nummer deed Joost Klein anderhalve maand geleden mee aan het Eurovisie Songfestival. Of nou ja, alleen aan de halve finale dan. Want nadat hij volgens de organisatie iemand bedreigd had, mocht hij niet meer meedoen aan de finale. Of Joost Klein daar van een rechter nog een straf voor krijgt, is nog niet duidelijk. Bezoek mijn friends in France of neem de benen naar Wenen. Ik wil weg uit Nederland, maar mijn paspoort is verdwenen. Ondanks die onduidelijkheid vinden veel mensen het oneerlijk wat er met Joost is gebeurd. Sommigen vinden zelfs dat hij volgend jaar, op het Songfestival van 2025 dus, een nieuwe kans verdient. En daar lijkt de artiest zelf het wel mee eens. Dit was namelijk te horen tijdens zijn optreden. They took away our dream. I saw grandmothers cry in the streets. I saw light turn into darkness. But this is not how the story ends. I promise you that. Ja, het lijkt een hint. En niet zijn enige, want dit staat er sinds gisteren op zijn sociale media. Eurovisie 2025. Ook deelde hij deze wat mysterieuze foto. Als Joost Klein in 2025 weer op het Eurovisie-podium staat, dan zal hij dat niet doen met Europapa. Want twee keer deelnemen met hetzelfde nummer, dat mag niet. Of hij weer meedoet, bepaalt hij trouwens niet zelf. Dat doet de AfroTros, de organisatie die het Songfestival in Nederland uitzendt. Nog even terug naar het festival, want aan het einde van zijn optreden leek Joost nog een laatste hint te geven. Ik eindig met Why the Fuck Not 2025.